welkom bij een spannend spelletje spellen van Lingo. Met vandaag het team 1 studenten Julia en Valerie. Julia studeert tandheelkunde en Valerie geneeskunde natuurlijk in Groningen. En in team 2 Joost en Evelien. Beiden studeren geneeskunde in de mooiste studentenstad van Nederland, Groningen. En hier de bekendste oud-student van Groningen, Lucille. Een prachtige stad, een hele leuke stad ook om te studeren. Goedenavond allemaal, van harte welkom bij Lingo. Ja, JP, we gaan het spel der spellen maar weer spelen. En zo is dat, joh. Met deze kandidaten. En Julia, jij mag vanavond beginnen. Yes. Zet hem op. Insect. I-N-S-E-C-T. Iscoms. I-S-C-O-M-S. Iscoms, JP, wat is dat? ISCOM staat voor International Student Congress of Biomedical Sciences. Staat dat in het Lingo-woordenboek? Ja, zeker. Het is het toonaangevende biomedisch studentencongres van Europa. Dat zal plaatsvinden in het UMCG in Groningen. En wat gaat er allemaal gebeuren dan? Nou, dat is een congres voor en door studenten van alle biomedische richtingen. En dit jaar is het alweer de 21ste editie. Er komen echt fascinerende sprekers, Lucille. Zoals professor Ada Jonat, die in 2009 de Nobelprijs voor chemie kreeg voor haar studie naar ribosomen. Maar ook professor Albert van den Berg komt spreken. JP, Ja. ik heb je nog nooit zo enthousiast gezien. Ja, maar het is toch geweldig. Albert van den Berg komt. Weet je, die is onder andere bezig met het ontwikkelen van de nanopil. En die kan al kanker ontdekken voordat een tumor zich gaat Ja, ontwikkelen. dat is natuurlijk wel super. Maar wanneer is het dan? Ja, ISCOMS, Lucille, is van woensdag 4 en donderdag 5 juni in Groningen. Inschrijven kun je natuurlijk op www.iscoms.com. Nou, na dit plugwerk van JP mag je hier natuurlijk niet ontbreken. We gaan het even checken. Het woord is dus goed. Ja! Nou, dames. Jullie mogen een bal pakken. Ga je gang. Julia heeft 21. bal nummer 21.